Hallo, Nijntje. Waar ga je naartoe? Naar het huis van Knorretje. Ik ga kamperen in haar tuin. Ik kan niet wachten. Oh, wat spannend. Nina en Knorretje komen ook. En kamperen jullie dan de hele nacht buiten? Oh, daar had ik nog niet aan gedacht. Is het dan heel erg donker? Ja, dat is altijd zo 's nachts. Maar je bent niet alleen. Dat is zo. Het wordt vast heel erg leuk. Dag! Hallo, Betje. Wauw, is dit de tent? Hallo, Nijntje. Ja, het wordt vast heel knus voor jou en je vriendjes. Hallo, Knorretje. Hoi, Nina. Hoi, Nijntje. We maken alles klaar voor ons kamperenavontuur. Ja, het wordt zo gezellig. Maar kamperen we echt de hele nacht buiten? Je hoeft nergens bang voor te zijn. Het is niet eng hoor, Nijntje. Ik heb al heel vaak buiten gekampeerd. Oké, als jij het zegt. Het komt allemaal goed, Nijntje. Nina en Knorretje zijn bij je. En ik ben vlakbij, binnen, in huis. We gaan liedjes zingen en spelletjes spelen. En we houden zelfs midden in de nacht een feestmaal. Een feestmaal in de nacht? Ja, kijk. Oh, wat lekker. Oh, Snuffy, dat is voor ons feestmaal in de nacht. Ik geloof dat Snuffy ook graag wil kamperen. Snuffy, dat is mijn appel. Kom terug. Snuffy. Laat Snuffy die appel maar houden, nu ze eraan heeft gelikt. Snuffy. Ik kan niet wachten op ons feestmaal. We moeten tenminste wachten tot het donker is. Oh ja, misschien wel. Trouwens, je kunt toch geen kampeeravontuur houden zonder kampeerliedjes? Oh, kom op, ik leer jullie er een. Jee. De hele nacht kamperen, dolle pret. De hele nacht kamperen. Zingen en laat naar bed. De hele nacht kamperen, dolle pret. De hele nacht kamperen, zingen en laat naar bed. Joepie! Kamperen is echt leuk! Jij bent een... Tikkie! Ja, zo, meisjes! Bedtijd! Ik kom eraan! Wil je niet nog eventjes bij ons blijven, Betje? Er is niet genoeg plaats voor mij in de tent, maar misschien helpt dit een beetje. Oeh, wat een mooie lamp! Zo, die schijnt de hele nacht op jullie. Ga de tent maar in en dan zie ik jullie morgenochtend. Welterusten, Betje. Welterusten, Betje. Welterusten, Betje. Slaap lekker. Dag, meisjes. Tijd voor ons feestmaal in de nacht. Ja! Wakker, Knorretje. Ik hoorde iets. Wat is er? Hoorde jij dat ook? Het is gewoon een uil. Daar hoef je toch niet bang voor te zijn. Ga maar weer slapen. Hoorden jullie dat? Wat was dat? Ik weet het niet. Oh, nee. Oh, het is een monster. Dat is geen monster. Het is Snuffy. Snuffy. Hallo, het is Snuffy. Ze wilde toch met ons kamperen. Snuffy, dat kietelt. Snuffy! Meisjes, gaat alles goed? Wat gebeurt hier? We sliepen allemaal. En toen hoorden we geluiden. We dachten dat het een monster was. Maar Nijntje wist dat het Snuffy was. En toen...
Jongen, jongen, jullie hadden wel een spannend kampeeravontuur, hè? Het was echt heel leuk. Maar nu de tent kapot is, is het zeker voorbij. Oh, dat denk ik niet. Niet helemaal. Ik heb een geweldig idee. Alsjeblieft, hier is chocolademelk. Bedankt, Betje. Dank je. Bedankt, Betje. We willen niet dat Snoefje ons een nieuwe tent omgooit. Oh, die slaapt al lang. En dat zouden jullie ook moeten doen, hè? Slaap lekker, meisjes. Slaap lekker! Ik kan niet wachten om weer buiten te gaan kamperen. Zullen we dat morgenavond doen, Knorretje? Knorretje? Nina? Wel triste slaapkoppen. Hallo, Nijntje. Wat ben je aan het stampen? Ben je boos? Nee. Ik hou mezelf warm. Het is vandaag heel koud. Ah, dus daarom heb je je jas aan. Maar de helm, is die ook om je warm te houden? Nee, die is voor de veiligheid. Ik ga met de kar rijden. Met Knorretje. Oh, sorry dat ik zo laat ben, Nijntje. Zullen we gaan? Het is te moeilijk om aan de heuvel op te duwen. Hé, hey, kijk, een handvat. We kunnen hem gewoon de heuvel optrekken. Goed idee, we doen het om de beurt. Jij eerst. Dat is goed, maar daarna ben jij, Knorretje. Nu ik. Schiet op, Knorretje. Het is zo koud. Ik doe het zo snel als ik kan. Maar die kar is zo zwaar. En ik weet wel waarom. Snuffy, ga er eens uit. Oh, kijk. Dat is die nieuwe jongen van school. Weet jij nog hoe die heet? Kom maar, flapoor. Knorretje, je mag iemand niet uitschelden. Maar hij heeft echt een flapoor. En ik ben vergeten hoe die heet. Hoi, ik ben Nijntje. En dit is Snuffy. Hallo, Nijntje. Hoi, Snuffy. Ik heet Daan. Hoi, Daan. En dit is Knorretje. Hoi, flapoor. Knorretje, Daan heeft net gezegd hoe hij heet. Dat geeft niet. Ik hoor het wel vaker. Het komt door mijn oor. Waarom draag jij je kar? Je weet toch dat het makkelijker is om hem te trekken? Ik kan hem niet trekken. Er zitten geen wielen aan. Kijk maar. De kar van Flapper is kapot. Knorretje, hij heet Daan. Oké, maar het is zonde van je tijd om een kapotte kar te dragen. Misschien. We zullen zien. Heb je wel gezien hoe grijs de lucht is? Hé, ja. Wat is dat een vreemde kleur? Hoe zou dat komen? Nijntje, kom je nog? Ik moet gaan. Tot zo, Daan. Dag, Nijntje. Kijk, het sneeuwt. Ik ben gek op sneeuw. Natuurlijk. Dus daarom is de lucht zo grijs. En daardoor wist Daan dat het zou gaan sneeuwen. Kom op, Nijntje. We gaan. Wacht. We kunnen Daan niet eens eentje achterlaten als het sneeuwt. We moeten teruggaan en hem helpen. Oké. Ja, dit is leuk. Kijk, daar is die. Yeah. Hoi, Daan. Nijntje, Knorretje, jullie zijn teruggekomen. Ja, natuurlijk. We dachten dat je misschien hulp nodig had. Schiet op. Als we weer boven zijn, dan ben ik aan de beurt om te rijden. Zo, nu mag ik eindelijk.
te veel sneeuw. De wielen zitten vast. Oh, nu kunnen we niet met de kar rijden. Alles is verpest. Nou, misschien kunnen we iets anders doen. Kijk. Oeh, dus je kar is helemaal niet kapot. Nee, hij ziet er misschien een beetje anders uit, maar hij is niet kapot. En dit is helemaal geen kar. Dit is een slee! Wauw! Woehoe! Zie je hoe hard die gaat? Woehoe! Goed, hè? Wauw! Jouw slee is geweldig! Mag ik ook een keertje flappen, hoor? Knorretje, zo heet hij niet. Dat zei ik toch al? Oh, het spijt me. Het ging vanzelf. Mag ik ook alsjeblieft een keertje dan? Ja, natuurlijk mag dat. Misschien kunnen we wel met z'n allen gaan. 3, 2, 1, nu! Dankjewel, Daan. Ja, zullen we nog een keertje gaan sleeën, Daan? Alsjeblieft. Ja hoor, natuurlijk. Maar eerst gaan we binnen warme chocolademelk drinken. Chocolademelk? Joepie! Lekker! Ah, oeh, alsjeblieft, Nijntje. Zo goed als nieuw. Oh, dankjewel, Boris. Graag gedaan. Zo. Ik zal de handvatten nog even poetsen. Laat maar, Boris. Dat hoeft niet. Waar heb ik mijn poetsdoek gelaten? Hoi, Barbara. Hallo, Nijntje. Hoi, Boris. Huh? Oh, hallo, Barbara. Ben je soms iets vergeten, Boris? Hoe weet je dat? Ik ben helemaal vergeten waar ik mijn poetsdoek heb gelaten. Nee, ik bedoel dat je bent vergeten welke dag het is. Donderdag? Boris, het is vrijdag. Vrijdag! Het is mijn verjaardag. Gefeliciteerd, Barbara. Dank je, Nijntje. We zouden vandaag samen gaan picknicken, weet je nog? Oh, helemaal vergeten. Oh, ik was de fiets van Nijntje aan het repareren en ik was zo druk bezig dat... Dat gebeurt altijd als je aan iets begint te werken. Hm. Oh, nee. Misschien kun je het wel goed maken. Met een mooi cadeau. Oh, dat is een heel goed idee. En ik weet al wat je kunt geven. Kom maar mee. Kom mee, Boris. Deze kant op. Waar kan ik hier nou een cadeau voor Barbara vinden? Daar natuurlijk. Ik weet niet of dat zo'n goed idee is. Van bloemen moet ik altijd... Maar Barbara is dol op bloemen. Mooie bloemen, zoveel bloemen, veel te veel om op te noemen. Mooie bloemen, rood en geel, Barbara krijgt er heel veel. Oh, die had je niet moeten plukken. Mama vindt het vast niet erg als het voor de verjaardag van Barbara is. Ruik eens hoe lekker. Huh? Oh. Oh, sorry Nijntje. Daarom vond ik het niet zo'n goed idee. Ik moet altijd niezen van bloemen. Echt waar? Zelfs van eentje? Huh? Oh, zelfs van eentje. Maar nu hoef je niet te niezen. Oh, ik kan wel naar bloemen kijken. Ik moet alleen niezen als ik eraan ruik. Wat jammer. Barbara is dol op bloemen. We moeten iets anders verzinnen. Oh, konden we maar bloemen vinden die niet ruiken? Of we bedenken iets waardoor jij ze niet meer kan ruiken. Ben je klaar, Boris? Ja, klaar. Hou je adem in. Nu. Heel
goed, Boris. Ga door. Als je adem inhoudt, kan je de bloemen niet ruiken. Sorry, Boris. Het was te proberen, maar ik kan mijn adem nooit lang genoeg inhouden om Barbara een boeket te geven. Het geeft niet, Boris. We verzinnen wel iets anders. Het enige wat ik goed kan, is dingen maken in mijn werkplaats. Natuurlijk! We kunnen een cadeau voor Barbara maken. En ik weet al precies wat. Een hamer hier, een spijker daar. Moet ik iets bouwen? Vraag het maar. Bouwen heb ik goed geleerd. Maar soms doet Boris iets verkeerd. Ik bouw graag de hele dag. Doe maar, Boris, aan de slag. Wauw. Ik hoop dat Barbara het mooi vindt. Dat zullen we zo zien. Sta je klaar? Hey, hallo, Nijntje. Hallo, Boris. Boris wil graag iets tegen je zeggen. Het spijt me dat ik je verjaardag vergeten was, Barbara. Maar hij was het alleen vergeten omdat hij mijn fiets ging maken. Boris is de beste. En om het goed te maken, heb ik een cadeau voor je gemaakt. Oh, Boris. Ze zijn prachtig. Gefeliciteerd, Barbara. Ik ben dol op bloemen. En dit is de eerste keer dat jij me die geeft. Ik wilde ze best geven, maar ik moet niezen van bloemen. Maar waarom nies je nu dan niet? Omdat deze van hout zijn. Ik heb ze zelf uitgesneden. Dit is het mooiste dat je ooit hebt gemaakt. Dank je, Boris. En omdat ze van hout zijn gemaakt, zullen ze nooit verwelken. Dus je kunt ze altijd bewaren. Oh, Boris. Kom eens bij me, lieve beer. Ik beloof dat ik nooit meer iets zal vergeten. Zullen we dan nu gaan picknicken? Wacht, je bent toch iets vergeten. Huh? Mijn fiets. Mag ik hem alsjeblieft terug? Ah. Bedankt, Boris. Je bent de beste. Ha. Dag. Dag, Nijntje. Dag. Nijntje heeft gelijk. Je bent echt de beste.